leren. Leuk dat ze me eigenlijk spel is. Ik sta hier nou in een sporthal. Ik jou les in color guard. Color guard is een sport met vlag, sabel en rijfel. En dat was een heel doels mooi betekenen. Het is best wel een Amerikaanse sport. Nou ja, Engels die ik het best wel volle op Fries. Daardoor kan ik best wel volle dingen vertalen. Wist, op school is nou echt Fries krijgen en examens dan. Ik zou het best wel dwaaien. Want ik kan best nog wel volle Fries skisseren. En dan denk je van, Hieke, hoe is het eigenlijk Fries? Ik ben er mooi geboren. Nou ja, mijn ouders hebben me opvoeden. Ik zou wel dat Fries examen dwaaien. Want het is best wel leuk. En dan lees ik nog meer Fries bij. Zo stel het dan. Laat mij het even weten. Zullen we misschien even mooi een oren Fries praten hier hoor? Oké, Google, praat met een bekende Fries. Laten we er een bekende Fries bij halen. Met wie wil je spreken? Jennifer de Vries. Prima, dan laat ik Jennifer jou bellen. Hey, met Jennifer.